als ik 's morgens in de kamer kom, ligt die braaf nog in zijn mand. Kwispelend komt hij naar me toe, er is nog steeds niks aan de hand. Maar als ik mijn jas aandoe, lukt hij vrolijk aan mijn hand. Ruim op die hondenpoep, dat laat je toch niet liggen en vooral niet op de stoep. Hondenscheid, hondenscheid, het beestje kan er niks aan doen, hij moet het toch eens kwijt. Hondenscheid, hondenscheid, het beestje kan er niks aan doen, hij moet het toch eens kwijt. Hondenpoep. Ruim op die hondenpoep. Goedemiddag, ik ben Mark de Haas. Ik ben van hondenpoep.nl. En ja, ik kom hier een verhaal vertellen over honden, maar ook over hondenpoep. Soms dan zeggen ze, ja, er ligt heel veel poep in de buurt. En dan zou je denken dat er heel veel verschillende honden poepen. Maar soms is het maar één hond. Ga je hem thuis ook een hoen? Ja, Wat voor hoen? een boerenfox. Een dwergpinscher. Eentje is wit en eentje is helemaal bruin. En eentje is zwart met wit en bruin. Je mag het draaien. Ja. Dus dat is een heel soort hoenenpoep. Nou hebben je hem hoenenpoep leshonden. Wat heeft leerd? Dat je nooit hondenpoep moet laten liggen. Ruim op die hondenpoep, Hondenpoep. ruim op die hondenpoep, Hondenkak. ruim op die hondenpoep, Hondenscheid. ruim op die hondenpoep. Kak. Heel eerlijk, roemen stoot altijd op. Heel soms net, want dan had hij heel vies diarree. Nou, niet altijd, want meestal is het best wel smerig. En dan vind ik het best niet lekker om het op te ruimen. Als dan je just maar een hoen. En die liet die hoen ergens delp poepen en die roemt het net op. Wat zoest het dan? Dan is het dat hij het moet opbrommen. Ja, zoest dat ontwarren? Ik heb het al een keer die in. Ruim op die hondenpoep, Hondenkak. ruim op die hondenpoep, Hondenkak. ruim op die hondenpoep. Hondenscheid. Het wie een kruttehoen. En het wie een man. En hoe ging dat toen? Wat zei dat die man? Je moet de poep even opruimen. En hoe water reageert? Nou, ik doe het wel even. Dus het werkt wel. Hondenscheid. Hondenscheid. Het beestje kan er niks aan doen, hij moet het Een toch eens kwijt. duchtheid. Wie laat de hond uit? Wie? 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 Wie laat de hond uit? Wie? Wie laat de hond uit? Wie? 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 Wie laat de hond uit? Wie? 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 Wie laat de hond uit? Wat ga je hem hier nou op squallen krijgen? Nou, zo'n Hondenpoepbak. En er is al hondenpoep in gegooid, teken. Ja. En is dit nou een goede onwinst voor squallen, zo'n hondenpoepbak? Ja. Want misschien komen hier wel honden los en dan misschien horen ze het hier wel en dan kunnen wij het erin gooien. Het versje, wat je me geleerd had. Ja. Hondenpoep, wat zeg je hem daar aan het zien? Bedankt. Ja, bedankt. Dat zou ik net zeggen. Ruim op die hondenpoep. Skiet! Vies, hè? Ik ben Willem Boersma. Ik ben afgelopen half april krijg ik 80 jaar aan. En ik ben hier al lid van Impala sinds 1990. En even wisselen. Even de andere hand vastpakken, andere been. En zwaai omhoog dat been. Hè. En stop maar even. We gaan om en om één tussen de buis door, dat je niet te dicht op elkaar staat. En dan ga je het rechterbeen op een buis leggen. En ik ben begonnen als gewoon mijn loopgroep. En toen ging ik van een extra loopgroep die opricht te houden bij de jong. Ben ik daar mee begonnen als trainer. Toen had ik een cursus gedaan voor trainer. En toen ik mijn pensioen ging, of even later, ben ik begonnen om een sport overdag op Wijndie te maken. En dat hebben we van de morgen dus gedaan. En dat doe ik dus al 15 jaar.
En weer gewoon lopen. Denk om pionnen hier. Ik vind het echt mooi en het is ik hier training jou, het is gezellig en ik doe het net omdat ik er wat mee verdien. Ik doe het alleen omdat ik er plezier in heb. Wat voor type trainer ben je? Ben je een strenge trainer? Nee, al heel dan niet. ik zeg altijd alles mee, maar niks goed. Want ik zeg je moet 10 kniebuigingen doen en 5 keer heimzere knibbels, dan moet je hem ophouden. Dus je moet nooit forceren. En verder, als je mij alles vrij of blessure of wat dan ook. Verleden weer dan ran ik nog gewoon mee. Maar ik had zenuwontsteking in de billenhoorn of zo. En nu weer de spier verlammen. Dus vandaar op de fiets. Maar anders dan ran ik zelf mee. Nou ja, ik kon in het laatst net al je bijhouden, maar toch kon de baan redelijk in de rond rennen. Maar voor iemand die zo'n liefde had voor de sport, leek het mij dat een vervelende blessure wat je mooi maken had. Nou, dat weet ik moeilijk. Maar ja, je moet er alles aan doen om er weer van hard te komen. Dus, Want hoe gaat het nou met jou? nou, boertrik. Je moet gewoon, ik huppel je weer wat mij op de baan. En, maar ja, ik viel het nou, ik kan net alles. En vandaar dat ik, als het te lang heen, dan broek ik een fiets, die ga ik best in. Maar verder, als ik zelf bezig ben met mijn lopen, dan ren ik zelf de baan om. En dat is een oefening voor mij.